Politie denkt vermiste Ishelle te hebben gevonden. Het is dinsdag 16 februari. Dit is Zeeland Nu. Lichaam gevonden in watergang. Zorg blijft schreeuwen om personeel. En duiken onder het ijs, dat was lang geleden. Goedenavond. Een helikopter, boten, honden. De politie is vandaag een grote zoekactie begonnen naar de vermiste Ishelle van der Velde uit Oostburg. En er is halverwege de middag een stoffelijk overschot gevonden in een watergang tussen sluis en retrangement. En daar in de buurt is verslaggever Martijn van der Werf. Ja, Martijn, wat iedereen wil weten, is het inderdaad het lichaam van Ishelle van der Velde? Ja, dat is op dit moment nog niet bekend. De politie verwacht daar overigens vanavond wel een definitief uitsluitsel over te kunnen geven. Het stoffelijk overschot is hier in de loop van de middag gevonden. Is toen overgebracht naar een andere locatie voor verder onderzoek en om dus de identiteit vast te stellen. Het onderzoek, zoals je net ook al zei, heeft hier heel de dag plaatsgevonden in het gebied achter mij. Is ook ruim afgezet. En ja, waarom de politie hier precies ging zoeken, dat willen ze natuurlijk niet tot in detail met ons delen. Maar er kwam iets naar boven in het onderzoek wat ze op dit spoor heeft gezet. We hebben uiteraard uitgebreid onderzoek zijn we aan het doen. En een van de dingen die daar naar voren kwamen was mogelijk dat ze hier zou zijn. Dus vandaar dat we vanmorgen zijn gestart met een zoektocht. En heeft de aanhouding van vorige week van de vrouw uit Aardenburg daar nog verband mee? Nou, het is natuurlijk een opeenstapeling van zaken die de afgelopen weken gepasseerd zijn. Dus of dat precies dat ene aspect is, dat weet ik niet. In ieder geval zijn we uitgebreid onderzoek aan het doen. En het is een dubbel gevoel wat we nu hebben. Aan de ene kant zijn we blij dat we Ishelle gevonden hebben en aan de andere kant blijft het natuurlijk diep tragisch. Ja, Martijn, vorige week inderdaad die vrouw uit Aardenburg gearresteerd. Zij wordt verdacht van de moord op Ishelle. Is daar nog nieuws over? Nee, er is verder geen nieuws over, alleen dat ze dus nog vastzit en dat ze nog steeds wordt verhoord. Ze is ook nog steeds de enige verdachte, maar of er uit die verhoren iets is gekomen wat de politie op dit spoor heeft gezet om vandaag hier te gaan zoeken, dat is niet bekend. Nou is de zoektocht nog steeds gaande. Waarom is dat? Ja, sinds de vermissing van Ishelle half december zijn er ook wat spullen van haar kwijt die ze vermoedelijk heeft meegenomen. En de politie vermoedt dus dat ze in dit gebied aanwezig zijn. Daarom zijn ze ook nog steeds met honden aan het zoeken en aan het afspeuren op zoek dus naar die spullen. En ja, hoe lang die zoektocht nog gaat duren, dat is niet bekend. Maar ik vermoed dat zodra het donker is en er hier eigenlijk geen hand voor ogen meer te zien is hier in het buitengebied, dat zij ermee stoppen voor vandaag. Dankjewel, Martijn. De vraag naar zorgpersoneel is nog nooit zo hoog geweest. Dat zegt de organisatie Via Zorg, dat de zorgvraag in Zeeland coördineert. De afgelopen maanden hebben zich meer dan 700 mensen aangemeld die willen komen helpen. Maar toch is daarmee het tekort aan personeel nog niet verholpen. Nou, wat we binnenkrijgen via extra handen is echt soms noodoproepen ook voor heel korte termijn. Dat gewoon, daar heb je iemand voor morgen, want er is heel veel ziekte en we krijgen het niet rond. Er is nog steeds een hoog ziekteverzuim in de zorg. We kunnen nog altijd meer mensen gebruiken. En toch zijn er heel wat mensen die zich hebben aangemeld, maar niet ingezet worden. Heel veel mensen melden zich aan zonder zorgervaring, waar we nu helaas geen plaats voor hebben. En mensen die wel een verzorgend en verpleegkundig diploma hebben, die zijn heel vaak wel ingezet. De hoop is nu gevestigd op de coronabanen, die vanaf maart beschikbaar komen. Ook voor mensen zonder ervaring in de zorg. Het gaat met name om ondersteunende functies. Dan moet je denken aan gastvrouw, gastheer, echte ondersteuning van de zorg. En we hopen ook met de gesubsidieerde coronabanen, die beschikbaar komen vanaf maart, dat we een nieuwe instroom hebben, bijvoorbeeld mensen uit de horeca die zich laten omscholen, met de bedoeling om mensen nu tijdelijk de zorg te laten ondersteunen, wat verlichting geeft aan zorgmedewerkers, maar wat ook mensen de kans geeft om kennis te maken met de zorg. In de hoop dat ze in de zorg blijven werken en het tekort aan mensen helpen op te lossen. Ja, Ruud de Munk is een van de mensen die mee is gaan helpen. Hij werkte voorheen als manager in de zorg. En toen hij een advertentie zag waarin werd gevraagd om extra zorgmedewerkers, twijfelde hij niet lang. Ook al is hij 65 plus. Ik las al die berichten van tekorten. Ik denk, je moet gewoon weer, meld je nou maar eens aan. Dus dat heb ik toen gedaan op een donderdagavond. En op vrijdagmorgen vroegen ze me al of ik coördinatie wilde gaan doen van de COVID-afdeling. Dat tekent maar het gebrek aan mensen.
Dat betekent dat er natuurlijk een enorm gebrek is aan mensen. U werkt nu op een cohortafdeling. Dat wil zeggen, daar liggen mensen die besmet zijn. No offense, maar 65 plus. Ja. Zelf natuurlijk ook een kwetsbare groep die beschermd moet worden. Met kerst ben ik inderdaad door het contact met cliënten zelf besmet geraakt. Los van de beschermende kleding, maar soms moet je zo intensief met mensen werken dat het contact gewoon is veel te dichtbij. Gelukkig niet veel last van gehad. Maar dat had heel anders kunnen lopen. Had heel anders kunnen lopen. Ik had een collegaatje toen ik terugkwam op het werk. Die zag me en die zei, dan ben ik zo blij om je te zien, een jonge vrouw. Ik had er zelf niet eens bij stilgestaan, maar het is inderdaad klopt. Had je echt nagedacht over dat risico? Ik had zoiets van, ik ga het doen, je loopt daar goed beschermd rond. Het feit dat ik daar tegenaan gelopen ben, is gewoon, ja, domme pech. Geen spijt van de keus? Helemaal niet, nee. Ik geniet eigenlijk iedere dag nog op dit moment. En ik vind het gewoon weer heel leuk om daar tussen te staan, weer met collega's bezig te zijn. En ja, met z'n allen weer aan één doel zeg maar, te werken. Hè. Het proberen weer beter te maken van je cliënt. Bruinisse had de primeur gisteravond. Daar werden door huisartsen de eerste AstraZeneca-prikken gezet in het dorpshuis. Onder toeziend oog van minister Hugo de Jonge, die geboren is in Bruinisse. Gewoon net als een griepprikje. Stel niks voor. Heel belangrijk om weer een derde vaccin te hebben in de koffer. En belangrijk ook om weer eens een andere groep nu ook te vaccineren. Namelijk de groep 60 tot en met 64-jarigen, de wat jongere ouderen. Voorlopig worden alleen de 63 en 64-jarigen in Zeeland geprikt met AstraZeneca. Plus mensen met het syndroom van Down die thuis wonen en mensen met ernstig overgewicht. De 17-jarige hoofdverdachte van de steekpartij afgelopen vrijdagavond in het centrum van Middelburg blijft nog 2 weken vastzitten. De jongen wordt verdacht van poging tot doodslag. Er raakten 2 jongens gewond. 1 van hen, 16 jaar oud, belandde in het ziekenhuis. De steekpartij was waarschijnlijk op de markt. De politie denkt dat de slachtoffers in eerste instantie probeerden weg te vluchten. Het koude winterweer is voorbij, maar duikers Roel van der Mast en Betty van den Berg pakten afgelopen weekend nog snel hun kans. Ze zijn gaan duiken onder het ijs. In Goes deden ze dat. Zo vaak gebeurt het niet dat het kan. De laatste keer was 13 jaar geleden. Ja, de een die wil dolgraag het ijs op, schaatsen. Ja, Roel en ik willen dolgraag onder het ijs duiken. Niet iedereen kan en mag ijsduiken. Je hebt er een speciaal diploma voor nodig. En daarnaast moet je je aan heel veel veiligheidsmaatregelen houden. Je moet wel beseffen van, ik heb een plafond boven me waar ik niet zomaar doorheen kan. Ja? Dus ik moet weten waar de uitgang is. Je moet gewoon zorgen dat je lekker warm gekleed bent en goed het water gaat, goed uitgelood bent. Je zit aan de lijn, dus dat is al van hoe loopt die lijn? Altijd zorgen dat die vrij is. Dus dit is mijn lijn en je buddy heeft een andere lijn. Op de kant staan er ook weer mensen voor jou, in geval dat er iets gebeurt, zodat ze jou kunnen terughalen. Ook zeg maar, gewoon net boven water. Ja, je moet zorgen dat je automaat niet gaat bevriezen. Het is nu net rond 0, dus ja, je hebt altijd dat hij snel kan bevriezen. Ja, hoe ga je daar dan mee om? Het zijn allemaal zaken die je moet weten. Als je dan die eerste stap zo onder water gedaan hebt en dan voer je de kou en dan ga je zwemmen en het water is nog steeds helder. Je ziet het ijs is helder, je kan er doorheen kijken. Ik heb de bomen gezien. Ja, en dan is dat het moment van genieten en daar doe je het voor. Het is gewoon zo heerlijk om gewoon lekker onder water te gaan, te genieten van dit weer. Een beetje sneeuw, ijs en dan zeg maar gewoon onder water duiken, spelen met de bellen en gewoon genieten. Het is echt genieten. Tijdens een duik probeert Roel altijd nog foto's en video's te maken. Zeeuwen noemen hem dan ook ambassadeur van de Zeeuwse onderwaterwereld. Het willen delen met mensen. Dat is eigenlijk wel een beetje mijn doel. Dat ik andere mensen de gelegenheid geef, kijk, dit is Zeeland onder water. Boven water is het al mooi, maar onder water is het net zo. En door mijn foto's te delen, dan is dat mijn bijdrage. Dat was lekker. En nu naar de erwtensoep.
Voetbalclub Kloetingen steekt de ambities niet onder stoelen of banken. De club wil zo snel mogelijk een stabiele hoofdklasser worden en daarna door naar de 3e divisie, waarin ook Hoek en Goes spelen. En met de komst van een aantal nieuwe spelers, topversterkingen voor Zeeuwse begrippen, is een flinke stap gezet. Het amateurvoetbal ligt stil door corona, maar achter de schermen heeft Kloetingen gewerkt om de selectie van de eerste klasse nog sterker te maken. De club probeert al enkele jaren te promoveren naar de hoofdklasse, maar dat wil maar steeds niet lukken. Als straks de bal weer rolt, volgt een nieuwe poging. Want de club is en blijft ambitieus. We gaan een nieuw kunstgrasveld op het hoofdveld hier aanleggen. We hebben een spelersgroep die er niet om ligt. Ja, wat zijn je excuses nog eigenlijk, zou ik zeggen? Ja, die zijn er denk ik niet meer. De voorzitter voert de druk alvast op, niet geheel ten onrechte, want afgelopen weekend tekenden 4 nieuwe spelers hun contract. Menig amateurclub zou er jaloers op kunnen zijn. Van de Pitten en Doesburg brengen veel ervaring mee vanuit Hoek. De Rijke is een talent dat van Goes komt en Manohua speelde in de 2e divisie bij ASWH. Kjeld Doesburg moet voorin voor de doelpunten gaan zorgen, zoals hij dat al jaren deed en doet bij verschillende clubs op een hoog niveau, zoals hier bij Hoek. Ik wil gewoon mijn steentje nog bij kunnen dragen aan dit team. En ik wil niet op mijn oude dag hier pas komen om op de bank te gaan zitten of in het 3e of 4e te gaan voetballen. Nee, ik voel me goed. Ik wil het eerste helpen en stappen maken met deze club. En met Regilo van de Pitten haalt Kloetingen een ervaren middenvelder in huis die 10 seizoenen bij Hoek speelde. Ik wil ook gewoon het Zeeuwse voetbal ook gewoon boosten. Want ik denk dat dat gewoon te weinig in de spotlight staat. En dat er gewoon heel veel voetballers hier in Zeeland ook rondlopen die het wel verdienen, zeg maar, om ook op een wat hoger niveau te spelen. Het is een goede mix van jonge spelers, veelal jonge spelers zelfs. Die nu aangevuld worden met wat ervaren oudere spelers die op hoger niveau hebben gespeeld. Want eigenlijk alle jongens die nu erbij zijn gekomen zijn jongens die van hoger niveau komen. Dus ik denk dat het een goede mix is om wedstrijden over de streep te kunnen trekken waar nodig. Het spel dominerend neer te zetten. En hopelijk gewoon direct voor een kampioenschap te gaan in de eerste klasse. En dan in de hoofdklasse hopelijk diezelfde lijn door te trekken. Nou, dat belooft wat. De kwaliteitsimpuls van de selectie wil niet zeggen dat er op het Westerlooppark ook vriend met de geldbuidel gerammeld wordt, zegt de club. Ik kan je verzekeren dat wij geen gekke dingen doen. Ik merk dat vaker dat er wordt gedacht dat er echt een financiële injectie bij moet komen. Het is echt niet zo. We hebben gewoon een budget en binnen dat budget wordt er gewerkt. Van de huidige selectie blijven de meeste spelers. En ook trainer Marcel Laurens hier in het midden tekende bij. Hij gaat komende zomer aan zijn 5e seizoen beginnen. En dan is er nog de jeugdopleiding. Kloetingen wil ook spelers uit de eigen jeugd laten doorstromen naar het eerste elftal. Maar juist de komst van die nieuwe ervaren spelers lijkt nadelig voor de eigen jeugd. Zo vertrekken er 2 talenten naar buurman Goes. De jeugdopleiding hier die ontwikkelt zich prima. Wij spelen met standaard jeugdteams op een hoog niveau. En natuurlijk komt het dan voor, wat er nu ook gebeurt, dat spelers niet lang genoeg willen wachten en toch naar een ander team of een selectieteam in de omgeving gaan. Dat zal altijd gebeuren. In Kloetingen staan ze dus te trappelen om weer te kunnen beginnen en alle ingrediënten zijn aanwezig. Nu mogen de spelers op het veld de ambities gaan waarmaken. En zoals de voorzitter zegt, er zijn geen excuses meer. Mocht er nog ergens ijs hebben gelegen, dan is dat nu zeker weg met temperaturen van 10 graden vandaag. Vanmiddag was er af en toe wat zon, maar inmiddels is het weer bewolkt en vanavond volgt regen. Morgen is het vrijwel overal droog. Meer zon dan vandaag en het wordt 11 à 12 graden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.